bijvoorbeeld, hey boys, we moeten los. Oh, nodig Jesse. Zijn we in onze. Oh mijn god, doe hem uit, doe hem uit, doe hem uit. We zijn terug. Na bijna een heel jaar lang niet naar een verlaten plek te zijn geweest, ben ik weer op stap met Tajula, Sean, Burak en Daniel. En gaan we naar een van de meest enge locaties tot nu toe. We hebben vroeger natuurlijk al heel veel verlaten plekken gedaan, maar er werd zo vaak om gevraagd dat we wel terug moesten. Ook al was niet iedereen het daarmee eens. We gaan er naartoe als het nog licht is om de boel te verkennen. En dan gaan we om 12 uur 's nachts weer terug. Met geestendetectors. Ja, ja. Badkamer met bloed! Oh, ik heb pikken, wil je zien? Dan kun je een beetje voor referentie. Nee! Ja, moet je kijken, gozer. Ja. Het belooft weer een spannend avontuur te worden, dus pak maar een zak chips erbij en wat cola of zo. Of nee, doe maar water. Is gezond natuurlijk. Nou, een beetje zoek het lekker zelf uit. En dan zou ik zeggen, laten we beginnen. Yo man! We zitten er weer, nou. Lil Kleine! Het is weer helemaal terug bij jou. Oké, okay, ja, we missen nog één iemand. Dat is natuurlijk Tajula, want die is... Te laat! Yes! Hey! En we gaan nu terugkomen met de knal ook. We gaan naar echt de allerengste locatie ooit misschien wel. Zal ik even voorlezen? Ja, kwestie. Ja, de psychiatrische inrichting voor vrouwen, genaamd Salve Mater, was ooit een van de grootste psychiatrische inrichtingen van heel België. Gebouwd in 1927 was het een mega groot complex, waar vandaag nog maar enkele gebouwen over zijn. Toentertijd werden de geestelijke zieken niet gezien als normale mensen en was iedereen vrij om allerlei gruwelijke experimenten op ze uit te voeren. Vele mensen beweren dat met het aangrenzende klooster alle vermoorde en overledene patiënten nog steeds in het gebouw ronddwalen. Dit is een van de plekken waar men 's nachts liever niet komt. Klooster? Is het een klooster in, nou? In een psychisch... Okay. Dit is het overlevingskit van Daniel. Daniel, waarom neem je zulke dingen mee? Ik heb dit niet meegenomen. Waarom neem je zulke dingen mee? Dus in theorie, als je het vasthoudt en het gaat af, dan is er dus een... Iets. Wat energie heeft. Oké, nou dit kan heel lang gaan duren. Laten we gaan. Oké, we zijn officieel in België, man. Dat betekent dat we de grens... Dat we de grens over zijn. Dus het eerste obstakel is gelukt. Nu komen we zo meteen bij het ziekenhuis en dan moeten we nog een weg naar binnen zien te vinden. Maar dat schijnt nog best wel moeilijk te zijn. Ik heb niet gewoon voordeur of zo. Ik heb een tip gekregen van een raam die open staat, maar dat moeten we nog maar zien. Hé, man. Bro, stel je voor, hè. We lopen naar binnen. Toch? Ja. In dat raam. Ja. Hoeveel omdraaien, broer, is ineens een muur. Die raam is gewoon weg. Hé, hey, volgens mij hoorde ik net een meisje in de motorkap zitten, man. Can you find me? Ah, I can hear you, bitch. Can you find me? I'm right behind you. Oh my boys! Na elkaar lekker een beetje bang te maken in de auto, kwamen we nu toch wel erg dichtbij. En langzaam switchte de mood. We zijn helemaal alleen hier, what the fuck? Ja, er is hier niemand, man. Ik had het. Ik heb het ook niet, man. En we zijn nu 5 minuten verwijderd. En nu begint het ook wel echt langzaam een beetje donker te worden. Hey, jullie allemaal cappers, donder op. Maar ondanks dat het wel spannend werd, bleef iedereen gelukkig mega kalm. Kijk waar we heen gaan. Hier moeten we heen, man. Meen je dat nou? White House Gallery. Kom. Nee, het moet niet. Dit is hier. Dit is het. Dit is het. Dit is het. Rijd door. En we zagen gelijk al wat mensen vlak bij het gebouw zitten, wat het moeilijker maakt om ongezien naar binnen te komen. Jullie maken me allemaal bang, daarom, ouwe. Broer, we zien mensen, we raken in paniek. We zijn toch op aarde, broer. Wat ga je zien? Mensen, toch?
Ik weet niet of wij het hebben gemist of de geesten ons houden dat we weer hier zijn. Gemma. Wat is dat? Wat is dat? Die geesten maken. Waarom? Waarom neem je die shit mee? Daniel heeft meegenomen. Oké, wacht. Stil. Niet te hard praten. Aan die kant zitten mensen. En je mag hier natuurlijk niet naar binnen. Dus we moeten gewoon niet door hen gezien worden. Oké, we hebben een tip gekregen op een plek waar een raam kapot zou moeten zijn. We moeten daar maar heen gaan als eerst, toch? Wow, we zijn weer terug, ouwe. Ja, ik ben echt zenuwachtig. Ik had het net, nu valt het wel weer mee. Ik wil gewoon ongezien daarheen gaan. Ja, overdag is dat het enge, maar 's nachts is het gewoon daarbinnen eng. We moeten gewoon zo snel mogelijk naar binnen. Ja, je moet gewoon lopen. Maar kijk, ik zeg eerlijk, die tas van jou maakt het extra opvallend. Het raam staat open. Ja, kijk, dat raam daarboven staat open, man. Is dat vast of zo? Jij weet ook gelijk. Oh joh, er staat zo'n bed buiten, man. Goed, wat is dit? Als je hierop gaat liggen, dan raak je sowieso bezeten. Hey Daniel, ga eens liggen. Nee joh. Oh mijn god, inderdaad, ouwe. Wacht even op Sean. Hij plast al fijn. Oké, wacht, laten we snel. En als we naar dit soort gevaarlijke verlaten plekken gaan, dan kan je wel een goed telefoonhoesje gebruiken. Komt dat even goed uit, want deze video wordt mede mogelijk gemaakt door MobileFox. MobileFox heeft namelijk een aantal telefoonhoesjes naar mij opgestuurd in dit doosje die ik nu kapot maak. En het ding met deze hoesjes is dus dat ze super sterk zijn. En dat kwam ook goed uit, want toevallig toen ik dit MobileFox hoesje om mijn telefoon deed, deden er een aantal situaties zich voor waarin ik opeens mijn telefoon liet vallen. Hey, stay boy! Oh, hij is nog heel erg. Nou, dat scheelde maar niks. Je kan ze dus ook zelf customizen en je krijgt een gratis nano-glas erbij die je op je scherm kan doen. En toen ik dacht dat ik klaar was, toen schrok ik nog een paar keer en waardoor die steeds van een hogere plek naar beneden viel. Hey, Steinbord! Oh, Steinbord! Jezus, Steinbord! Oh mijn god! Is hij nog heel? Hij is nog heel! En toen mijn telefoon toevallig op deze enorm onveilige verhoging lag en dat ik daar met een enorm zware heliumtank boven stond, schrok ik opeens heel erg en liet ik hem zomaar vallen. Ah, nee, dat is geschrikt. Oh, oké, okay, man. Oh, god. Oh, my. Jezus. Leef je nog? Hij leeft nog, man. Wil jij nou ook een hoesje van MobileFox? Dat kan. Want vanaf vandaag om 6 uur zijn ze verkrijgbaar in Nederland. Met 33% korting en geen verzendkosten. Ga daarvoor naar de link in mijn beschrijving. Kutte, wakkie. Als we nu al geklemd worden. Maar joh. Nee. Hij rijdt door, man. Wat kan naar binnen dan? Tja. Kom. Wie gaat als eerste? Steven, jouw video is pink. Oh mijn god. Het ruikt raar, man, hier. Jezus, wat is dit? Allemaal spinnenweb ook. Ik heb die spijt, ik geef hem niet meer. Fuck. Waarom? Wat is er? Ik kom met die gekke plannen hier naartoe al. Oh god. Je bent gek. Kijk hoe het lijkt. Die planten groeien helemaal naar beneden. Ik weet het niet, man. Echt best wel lang. Hey, als er een trap omhoog is, gaan we niet. Oké, we beginnen ook. Het water zit onder. Maar dit is wel raar, man, deze stoel hier. En hoe, what the fuck? Hey, wat is de eerste gedachte tot nu toe? Fek. Wat? Fek. Wat is dat? Really, bro. Fek, gewoon. Kijk, voor iemand zit daar, ik kijk niet naar ons. Dan kijk diegene naar jou. Diegene kijkt jou in je ogen aan. Kan iemand het vasthouden? Ik ga even pissen ook, man. Hey. Wat? Ja, wat? Ga je hier pissen? Pis buiten dan. Waarom is dat boos? Waarom is dat boos? Kijk, dat is disrespect, man. Kijk deze guy. Waarom plas je hier? Oh, buiten worden we gestapt. Deze man is de laatste inbreker, kijk.
Hey, oh mijn god, hey boys, pak dit. We moeten loesoe. Oh, nodig is ze hebben hier een spel gesproken. Ja bro, ik zweer het. We moeten loesoe. Hey Steve, loesoe. We moeten loesoe. Ik zweer, ik ga weg. Bro, we moeten loesoe. We moeten loesoe. Oh mijn god, ze hebben hier bro. Ze hebben hier een bro. Het is geen grap. Bro, dit is dat spel. Ik ben niet zeggen wat voor spel. Oh, inderdaad. Yes, no. Gelukkig heb ik hier niet geplast. Gelukkig hebben we niet het meest pushy team ooit bij ons. Dat ook. Het is weer compleet. Het is sowieso loskeer. Hij is al weg. Nee, dat is wel eng, man. Wie doet dat nou? Dat is het engste wat ik ooit heb gezien. Gast, wie speelt dit? Niemand zag hem. Wie speelt dat spel nou? Let op het schoon. Je voelt het in je rug? Hoe bedoel je? Je voelt het in je rug? Ik weet niet. Ken je dat? Wanneer je iets achter je voelt? Ja, dat had je. Ik heb een beetje een naamgevoel. Ik heb die Tori gezien. Ja, jullie weten van mij. Shh. Ja, maar praat stil. Ja, we zijn buren. Ze luisteren nooit. Bro, ik ben nog in shock, man. Bro, ik ben nog in shock. Oh, nu pas. Bro, ik ben de hele tijd. Nu pas. Hoe bedoel je nu pas? Elke fucking seizoen luistert niemand en nu pas ben jij in shock. Wauw. Die G is in shock. Bro, nu pas. Oh, ik maak altijd... iemand. Zie, ik schrik van mensen nu en shit. Bro, ik ga niet. Kom, we gaan. We staan veel te lang buiten. Oké. Er staat een man. Iets verderop stond deze man naar ons te kijken. En we waren bang dat hij misschien de politie ging bellen. Dus we wisten niet zo goed wat we moesten doen. Kijk, je dat de politie gaat bellen? Nee. Maar kijk, daarom. We staan veel te lang buiten. Die man die zag ons. Je hebt ook een trap naar boven. Hé, hey, schijnt hij naar binnen niet zien. Holy shit. Wat naar huis zo dan. Eindelijk, ik word helemaal ziek. Sorry, ik ga niet zo doen. Hij zegt, we moeten sowieso terug in de avond komen. Nee, hij zei het niet op het moment. Hij zegt, ik ga nog steeds zo terugkomen in de avond. Ik ga gewoon erin eruit. We kunnen wel even kijken, stel. Voordat we erachter gaan. Blijf jij hier? Ja, man. Paar, ik zeg je eerlijk. Kanis, waarom? Tering, man. Ja, maar je moet angst niet... Nu laat je de angst... Mooi gezegd. Ik laat de angst me niet overnemen, maar ik fok gewoon niet met bepaalde dingen, begrijp je? Het is niet de angst. Ik leg je uit, oké, broer? Ik leg je nu uit. Als man tot man, het is niet de angst, maar het is de fuckery die... Snap je? Oké, maar waar ben je... Mag ik serieus? Ik ben nu serieus. Snap? Wil je zaklamp? Laten we meer in die oeken staan, dan. Zaklamp voor what the fuck? Van die weg kunnen zon. Oh. Pak die lamp. Ik praat met die mensen, niemand luistert. Ja? Kijk, hij zegt alleen zus. Ja, omdat je zo hard praat. Moos. Hoe langer we buiten bleven staan, hoe groter de kans dat we gepakt werden. Dus we lieten Joel achter en gingen naar binnen. Let op je voeten. Het is de keuken, man. Oh mijn god, nog een kelder. Wat is dit? Is daar open, ja. Deze kelder slaat voor die ogen. Ja, laat eerst daar naar rechts gaan. Oh mijn god, zit daar een stoel aan. Oh mijn god. Wie zit dit hier aan binnen, joh? Kill everybody. Dit is wel eng, man. Oké, gaan we naar boven. Je ziet al een fucking tekst gaan. Hoe zijn de oude documenten? 1950-2004. Wauw. Zit er bloed op die deur of niet? Maar is dat echt bloed? Nee, dat is gewoon een graffiti of zo toch? Wauw. Kijk dan, allemaal documenten, man. En een oude schoen. Kijk. Kijk die documenten. We moeten lossen. Hoezo? Ik hoorde iemand. Oké, we moeten lossen. Nee, wacht, weet je het zeker? Ja. Ik hoorde het piano en daarna hoorde ik iemand. Piano? Stil.
we hoorden echt iets. Wacht, ik hoorde een mannenstem. Stil. We hoorden het uiteindelijk niet nog een keer en besloten toch verder te kijken. Oh mijn god. Nee. Goos, what the fuck is dit? Wat? Wat is hier gebeurd? Ja, oh, dit is een wat? The fuck, ouwe? Dit is niet oké, okay, ja. Dit gaat wel ver, man. Dit gaat best wel. Zijn er ook kaarsen op de grond? We besloten maar gauw door te lopen, want iedereen had een heel naar gevoel in die kamer. Kan je door het gordijntje kijken? Fuck, dit is gewoon niet eng, man. Dit is niet normaal. Zo, dit bed. Holy fuck. Ja. Ja, laten we een beetje terug gaan. Hé, hey, hier is zo'n kleed om je warm te houden. Dat was net ook bij het bad aan. Je hebt gelijk, man. Server, slaap jullie. Ik zeg je eerlijk, ik ga niet naar boven. Het is te veel ingestort vanaf boven. Ja, daar heb je wel gelijk in. Ik denk dat als we in de nacht komen, dat er ook misschien mensen kunnen zijn. Hè? Dit is gewoon opengebroken, hè, besef. Shhh, gewoon niet door je schappen. Is het eerst dicht? Zo. Net op. Kijk, al die veren zijn uit het bed getrokken. Ja, dat is hier, man. Zijn. Ja, keep it hier binnen zijn we niet geweest volgens mij. Jawel. Nee, hier niet. Oké, let's go dan. Hey boys. Oh, fuck. Ik zoek het nu nog op. Ja. Zou ik lekker? Ah, man. Kijk, als het afgaat moet ik ook eerlijk vertellen. Ik wil nog wel die laatste verdieping. Oh. Sorry. Ik wil die laatste verdieping nog wel even checken. Alles in ons zei dat we weg moesten gaan. Maar toch wilden we nog even op de bovenste verdieping kijken. Kijk hoe hoog het hier is, man. What the fuck, ouwe. Oh. Okay. Mijn god. Wat is dit van het bad? Wacht. Dit is wel echt een grimmige verdieping, man. Er staat daar een haak. Kijk, die hele brandslang is er afgerold hier. Wauw. Echt een matras dan. What the fuck is hier gebeurd, hè? Krijg je koppijn? Ja. We voelden ons helemaal niet chill op deze verdieping. Dus we besloten weer naar beneden te gaan om nog even in de kelder te kijken. En daarna naar buiten. Als je deze bovenste verdieping is niet chill, man. Die vloer is even zacht. Nee, ik vertrouw de vloer echt niet. Let's go. Oh ja, mag ik niet kelder? Fuck, let's go. Kan je nog even kijken? Ja, let's go. Oh, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ik ben er. Dit is wanneer ze hun pillen krijgen. Ja. Dit is een middag en dan al die... Dit is de medicijnenkelder. Maar het is niet eens heel lang geleden, ja, 20 jaar of zo. Waarom doen mensen dit? Waarom pak je dit op? Je moet niks aanraken, ouwe. Ja, ben je als... Helemaal niks. Bro, jij gaat met de trein terug. Oh, het gaat naar links, man. Ja. Voelt hier veel kouder aan, man. Ga niet naar links.
Sorry. Nee, hey, er is een krant aan. Ik wil ja. Hey, check. 1998. Echt? Die krant. Ja. What the fuck, ouwe? Het leek hier heel even alsof er iemand met een zaklamp naar me toe scheen vanuit de gang. Dus ik dubbelcheckte of het misschien de reflectie was van mijn eigen zaklamp. Maar dat was het niet. Oké, jongens, ja, dan gaan we even gaan. Oké, laat maar gaan. Ik liep helemaal achteraan. En ik ging naar boven. En ik zag hem ook alsof iemand met een zaklamp vanuit die plek scheen waar we het vandaan kwamen. Maar toen ging ik kijken, ik dacht misschien is het de weerspiegeling van mijn lamp. Zo. Ik had boven, ik en Sam wel iets. Ik hoorde eerst een soort piano spelen, net zoals we daar al hoorden. En daarna hoorde ik een zware mannenstem. Zeg op mijn moeder. Nee, ik echt een woord hoorde ik. Vila da puta, loop, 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 loop. Gaan we erover chillen? Ja. Chillen waar? Oh man, jullie... Ja, gewoon ergens in een restaurant. Oh, beter, ja toch. Ja. Ik dacht jullie willen hier chillen, chillen. Nee, niet hier. Jongens, listen, dit is de eerste keer voor iedereen thuis. Dit is de allereerste keer dat ik deze jongens gewoon zo stil heb zien. Ze lopen gewoon naar de auto toe. Nadat jullie ergens binnen zijn geweest. Dat is wel waar. Ja, is wel echt waar. Y'all never listen. Oké, we waren in die badkamer geweest. Met het bloed. Ja, ja. De badkamer met bloed. Oh, ik heb pika, wil je zien? Dan kun je een beetje voor referentie. Nee! Ja, moet je kijken, gozer. Ja, nee! Gewoon, snap je nu? Ik stond daar en ik keek het trappengat in, naar beneden. En toen leek het alsof er iets wegdook in die kast daar. In die kamer die zeg maar op de halve verdieping zit. Ja, maar wel 24. Voordat we gingen chillen, besloten we in het dorpje dat er vlak naast lag even te vragen aan lokale bewoners of ze wat wisten van het psychiatrisch ziekenhuis. Alleen er was eigenlijk bijna niemand op straat. En de enige man die we konden vinden maakte het niet veel duidelijker. Bonjour. Can I ask you a question? About, do you know about Salvan Mate? Bierbeek, brothers. Bierbeek. Bierbeek. What is that? Dat is zo mensen waar jij aan de Salvan Mate komt. Kent u dat? Oh ja? Ik weet niet wat hier gebeurt. Ik weet niet wat hij zei. Oké, okay, nou letterlijk de enige persoon die hier aanspreekbaar is, is niet te verstaan. En hij had ook helemaal geen tanden meer, zag je dat? Ja, twee tanden. Maar twee tanden. Oké, okay, tijd om even op adem te komen. Kijk, aangezien Leo Kleine natuurlijk gecanceld is, is hij niet meer Leo Kleine. Maar... Cassie. Jody Bergman! In levende lijn. Hoe voelen jullie erover om zo meteen weer terug te gaan? Als ik heel eerlijk mag zijn, en de man... Ik heb een reisje. Ik wil niet terug. Hij gaat zo meteen niet meer binnen. Zeg Oké, okay, we hadden onze moed verzameld en daar gingen we dan. Oké, okay, nu was het echt tijd om te gaan. Kijk het veld hier rechts, man. Jongens, kijk even naar het veld hier rechts. Johnny Bedal, jij mag niet lachen. Hier, Kaas. Nee, waarom doen we dit van de lobbehalen? Oké, gaan we erin? Gaan we skitten? Fuck, ouwe. Ja. Wat? Man, ik ga niet over. Waarom niet? Geef maar. Moet ik bijblijven? Ja. Hey, what the fuck was dat aan? What the fuck was het geluid? Oké, okay, ga jij maar naartoe dan. Fuck it. Oké, okay, we gaan. Ik schrijf. Blijf hier niet lang. We gaan hier. Ik zeg hier, blijf hier niet lang. Oké, okay, we gaan deze check binnen, oké? Oké, fuck it. Kun je dit wel? Nee, absoluut niet. Nee, volgens mij niet. Oké, fuck it, jongen. Deze kamer is fucked up.
stoelen. Oh mijn god, ah. Oh mijn god, oh mijn god. Oh mijn god. Doe ik hem uit. Fuck die shit daar. Maar wacht even, vertel me wat er gaande was. Het is een doodstil, we hebben niemand gezien, niks. Sorry, ik hoor een hele irritante piep, kun jij het zeggen? Ik zeg eerlijk, je voelt je gewoon bekeken daar, man. Ja. Snap je, dat is ook geen grap, gewoon. Het is gewoon vies. Plus ik hoorde ook de hele tijd zo af en toe zo'n klein zo, Cassie. Zeg maar, op een gegeven moment ging die detector af, toch? Maar ik wist niet dat hij uit moest. Die raakte in paniek. Ja, we waren niet in paniek, we bleven best wel kalm. We gingen niet rennen of zo. Dus het challenge, wow, we gaan door het afstand, pik! Wow! Hey, Luzu! Maar was het lauw, boys? Oeh! Goeie, man.